Ik vind het leuk om tussen de mensen en met de mensen mijn dingen te doen. Dus als ik dan privé iets doe waarvan de mensen dat leuk vinden, wil ik dat ook delen. Het zijn geen twee gezichten, weet je wel. Je carrière en je zanger zijn, dat is gewoon één leven. Ik denk niet dat je mij kan betrappen op dat ik naast de bühne anders ben dan op de bühne. Ja, op de bühne ben ik wat bewegelijker als daarnaast. Dat wel. Ik ga lekker met het gezinnetje naar Frankrijk. Ik hang de caravan erachter. En dan even 3 weken Frankrijk in en genieten van het leven. Over dat Frankrijk gesproken, ben je al aan het inleven als opvolger voor Frans Bauer voor Viva la France? Nee. Ik ga gewoon lekker met mijn eigen oude Mercedes. Ja. Zou het iets voor je zijn om zo'n programma te doen? Nou, is wel ook wel leuk, want ook daar ga je diep gaan met andere collega's. Dus dat is een heel mooi programma. Het is een leuk programma, goed om naar te kijken. En daar kun je dingen van leren. Dus ja, misschien wel. Misschien ooit.